Honderden vogels bezwijken sinds enkele weken aan het vogelgriepvirus. De dierenambulance noemt de situatie extreem. Ze hebben vorige week een buizerd opgehaald die op zijn rug vloog. Die vloog een paar slagen recht en dan ineens draaide die om in de lucht en dan gaat die ondersteboven verder. Dus dan weet je dat het niet goed is. En verder in deze uitzending. Weer 2 Zeeuwse agenten geschorst. En hoeveel PFAS hebben we in ons bloed? Goedenavond. In de Zeeuwse Delta bezwijken sinds enkele weken honderden vogels aan het vogelgriepvirus. Het is de hevigste uitbraak van vogelgriep tot nu toe. Vooral ganzen zijn het slachtoffer. De vogelgriep baart deskundigen al jaren grote zorgen, want ook mensen lopen gevaar. Ja, het ligt er wel zo bij alsof die aan vogelgriep bezweken zou kunnen zijn in ieder geval. In de hele provincie worden dode vogels gevonden. Vooral veel ganzen, maar ook roofvogels. In het zuidwesten van Nederland is het vooral heel hevig geweest rond het Haringvliet. Met honderden dode brandganzen in een week eigenlijk. In Zeeland vind je de sterfte vooral terug op Schouwen, rond de Prunje, waar vele tientallen dode beesten liggen. De dierenambulance rukt dagelijks uit. Dit is een melding in de Ierse Kemoer. We hebben nog nooit zoveel vogelgriepslachtoffers gehad. Voorheen was dat een paar per week en nu is het echt veel meer. Meerdere meldingen per dag. Deskundigen waarschuwen al jaren voor het gevaar van vogelgriep. Dat vogelgriep op een gegeven moment overgaat naar mensen, dat is wel heel waarschijnlijk. Het is alleen de vraag of dat nu al gebeurt, of dat het nog een tijd duurt voordat dat echt een probleem gaat vormen. Maar ja, dat het een moment gaat gebeuren, dat is heel waarschijnlijk. Ze hebben vorige week een buizerd opgehaald die op zijn rug vloog. Die vloog een paar slagen recht en dan ineens draaide die om in de lucht en dan gaat die ondersteboven verder. Nou, dan stort hij eigenlijk gelijk neer, dus dan weet je dat het niet goed is. Het vogelgriepvirus geeft neurologische schade. Zieke vogels raken volkomen gedesoriënteerd. Ik kom ze wel tegen, ja, en je herkent ze ook heel makkelijk. Het zijn totaal gedesoriënteerde beesten die niet meer rechtuit kunnen lopen of rechtuit kunnen zwemmen, maar voortdurend in rondjes bewegen. Wat je hier bij die ganzen heel veel ziet en bij de zwanen is dat ze heel erg met hun kop gaan schudden of rondjes zwemmen in een sloot. Dus daar kunnen we het eigenlijk wel vrij goed aan herkennen. Er zijn al gevallen geweest waarbij mensen toch ook ziek zijn geworden. En dit is wel echt cruciaal om vinger aan de pols te houden, om dit goed in de gaten te houden. De vogelgriep precies heerst in Zeeland. En of het hier erger of minder erg is dan in andere delen van het land, dat is niet bekend. Zieke en dode vogels worden in Nederland maar beperkt onderzocht en geregistreerd. Tegen nog eens 2 politiemedewerkers is een onderzoek ingesteld vanwege grensoverschrijdend gedrag. Eerder kwam al naar buiten dat 4 Zeeuwse agenten om die reden op non-actief werden gesteld. Een van de 2 waar het nu over gaat is direct overgeplaatst. De ander is buiten functie gesteld. De zaak met in totaal nu onderzoek naar 6 agenten kwam aan het rollen nadat meerdere politiemensen klachten indienden over onwenselijk gedrag en het onzorgvuldig omgaan met wapens. Er wordt niet verteld op welk bureau dit speelt. Van de beelden kun je geen genoeg krijgen, maar veel Terneuzenaren hebben inmiddels wel genoeg van de hele kwestie. Er zijn tot vandaag 72 schademeldingen binnengekomen na het ontploffen van de middensluis in Terneuzen. De sluis moet wijken voor de nieuwe grote sluis en het was de bedoeling dat de ontploffing onder water geruisloos zou gaan. Maar het werd een enorme klap die tot in de wijde omtrek te horen en voelen was. Milieudefensie protesteerde vanmorgen voor de poorten van kunstmestfabriek Yara in Sluiskil. De milieuorganisatie wil dat 30 grote bedrijven in ons land uiterlijk half april hun klimaatplannen bekendmaken. De demonstratie van vandaag is een herinnering om daarmee aan de slag te gaan. Het klimaatplan is nog niet bij landelijk ingediend, maar zoals ik nu begrijp gaan ze dat wel doen. Wanneer er geen plan of geen gedegen plan komt, stapt Milieudefensie mogelijk naar de rechter. Yara wil het niet zo ver laten komen.
we hebben een klimaatplan al en we zijn ook keihard aan bezig om dit in de realiteit om te zetten. En voor de tijd is een van de fabrieken in ombouw en dat bespaart al 100 kiloton CO2 per jaar. Ook bij Douw in Terneuzen werd vandaag actie gevoerd. De Belgische verdachte die vastzit voor de ontvoering van en de moord op de 4-jarige Dien, die dood op Neeltje Jans werd gevonden, heeft een brief geschreven aan zijn familie. De man schreef de brief toen hij vastzat in Middelburg. De Vlaamse krant Het Laatste Nieuws heeft de brief ingezien. Het meest opvallende is dat de 35-jarige verdachte schrijft dat zijn Zeeuws-Vlaamse vriendin, die ook vastzit, niets met de zaak te maken heeft. Verder biedt hij zijn excuses aan voor wat zijn familie moet doormaken. De Belg schrijft geen woord over het 4-jarige jongetje. De Moor Autoberging uit Goes heeft een nieuwe takelwagen aangeschaft waarmee gekantelde vrachtwagens terug op hun wielen worden gezet. En de nieuwe aanwinst kan nog veel meer. Het kan ook een boer zijn die met zijn trekker en wagen in de sloot ligt of andere machines. Het is een vrij mobiele auto en compact. Met deze zware kabels wordt de vrachtwagen straks rechtgetrokken. En deze 3 blauwe luchtzakken moeten hem dan opvangen, zodat hij weer goed en zachtjes rechtop komt te staan. De verwachting is dat er met het nieuwe voertuig efficiënter gewerkt kan worden. Door de inzet van deze auto kun je in sommige gevallen een tweede auto besparen. Wat dus voor de transporteurs minder bergingskosten met zich meebrengt. En dan is het lang verwachte moment daar. Ja, en dan ben je dus ongeveer een uur verder. Die nieuwe takelwagen kost het bergingsbedrijf 6,5 ton. Een investering die ze er niet uit zullen halen, want zo vaak kantelen er geen vrachtwagens. Maar ja, het is wel een bijzonder ding om te hebben. Helmen, uniformen, gasmaskers, medailles. Capelle heeft er sinds kort een oorlogsmuseum bij. Met een wel heel jonge directeur en op een bijzondere locatie. De 8-jarige Max runt zijn oorlogsmuseum in een lege slaapkamer bij zijn opa en oma. Bijna heel mijn leven ben ik al geïnteresseerd in de oorlog. Want ik zag een filmpje met een man met een wapen staan en een helm. En ik klikte daarop en toen dacht ik, ja, dat is wel cool, dat wil ik. Dat vind ik wel cool, eigenlijk. Wat zijn het allemaal voor spulletjes? Uniformen, baretten, helmen, tassen, paspoppen. Dat zijn niet uit de oorlog, maar die gebruik ik wel. Kisten, van alles. Allemaal uit de Tweede Wereldoorlog? Niet alles. Soms is ook, sommige dingen zijn ook uit het eerste en uit deze tijd. Wat is jouw meest bijzondere voorwerp in je museum? De oorkonde van de broer van mijn overgrootvader. Daar zit een medaille bij en een foto van zijn graf. En hoe heette die? Ome Harry. Ome Harry. Dus ome Harry heeft een speciaal plekje in jouw museum? Ja. Ja, hier heb ik een paspop staan met de SS-uniform. Ja, SS niet. De SS is van de Duitsers. Dit is van de veldtroepen. Die brengen eten en zo naar hen. Mogen mensen nu gewoon gratis komen kijken? Nou, vriendjes en vaders van vriendjes die mogen wel gratis binnenkomen. Maar mensen die ik bijvoorbeeld niet ken, die moeten 1,50 betalen. Wat is dit dan? Dit is een kist die gebruikt is bij bijvoorbeeld hospitaals of zo. En hier zit zuurstof in, een beademingsitem, die kan je op je mond doen en dan kan je ademen. Wat is nou jouw doel? Wat wil jij graag wanneer je straks uiteindelijk groot bent? Ik wil graag een gebouw bouwen en daar mijn eigen oorlogsmuseum in maken. Net zoals het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp? Ja. Wat is dit voor kogel? Deze bedoel je? Ja. Nou, dit is een kogel die gebruikt is bijvoorbeeld in geweren. Dat waren hele zware geweren. Waarom vind jij het zo belangrijk dat er nog steeds oorlogsmusea zijn? Ik kijk vooral naar de Franse soldaten en de soldaten die hier hebben gevochten. Want ik vind eigenlijk, sommige mensen vergeten het verhaal eigenlijk een beetje over de oorlog. Dus ik wil graag eigenlijk dat het verhaal blijft wat de Franse helden voor onze vrijheid hebben gedaan. Dames en heren, het museum gaat sluiten. Fijne dag nog verder. Doei.
De roep om een grootschalig bloedonderzoek naar PFAS klinkt steeds luider. PFAS zijn chemische stoffen die vrijwel niet door het lichaam worden afgebroken. Ze tasten de immuniteit aan en kunnen ook andere gezondheidsklachten veroorzaken. Vooral bewoners van gemeenten rond de Westerschelde willen zo'n onderzoek naar PFAS-waarden in hun bloed. Maar deskundigen zeggen dat PFAS overal in zitten. Tijd voor een test. Verslaggever Pim van den Bergen, die woont in Middelburg, liet zijn bloed onderzoeken. Gemeenten rondom de Westerschelde dringen er al een tijdje op aan. Een uitgebreid onderzoek naar het PFAS-gehalte in het bloed van hun burgers. Want gevreesd wordt dat die gehaltes behoorlijk hoog zijn. Maar vermoed wordt dat PFAS ons allemaal binnendringt, of we nou aan de Westerschelde wonen of niet. En dat valt te testen. Daarom neem ik vandaag de proef op de som. Goedemorgen. Goedemorgen. Er zijn een aantal commerciële bedrijven die bloed kunnen testen op onder andere PFAS. Dat is best een kostbare aangelegenheid. Hoe meer soorten PFAS je laat testen, des te duurder. Het gaat in ieder geval om honderden euro's. Het bloed gaat nu naar een laboratorium waar het wordt onderzocht op 3 soorten PFAS. Een tijdje later krijg ik de uitslag en die is wat mij betreft best opmerkelijk. Het gehalte PFOA en PFOS in mijn bloed is hoger dan de Europese richtwaarde van 6,9 microgram per liter bloed. In die richtwaarde zijn ook nog 2 andere PFAS opgenomen waar ik niet op getest ben. Maar wat betekent dat nou allemaal? Dat laat ik me uitleggen door Tim Nonner, die onderzoek deed naar effecten van PFAS in het bloed. Ik zou me niet zo snel zorgen maken, omdat het vaak... Kijk, een norm wordt vaak gebruikt om iedereen te beschermen. En bijvoorbeeld die laatste norm is gebaseerd op kinderen en hun reactie op vaccinaties. Nou, wat dat voor een volwassen man als jij betekent, waarschijnlijk zul jij minder snel effecten van PFAS hebben dan die kinderen. Piet Geerders leeft al zijn leven lang bij de Westerschelde en liet zich ook testen op 1 soort PFAS. En kreeg ook een te hoge waarde als resultaat terug. Hij vindt dat de gemeente de GGD moet opdragen om grootschalig onderzoek te laten doen. Net als in België bij de 3M-fabriek in Zwijndrecht die PFAS in de Westerschelde loosde. Het model ligt min of meer al bij Zwijndrecht. Dit kun je naadloos laten gebeuren. Doe het vrijwillig. Iemand die het wil, die weet het. Meten is weten en dan kun je zeggen van het is zo en zo en zo slecht. Zeker bij PFAS, ook omdat er zo ontzettend veel gebeurt. Hè. De afgelopen 15 jaar is die norm misschien wel een factor 10 kleiner geworden. Dan moet je ook blijven onderzoeken om te kijken wat dat voor de praktijk betekent. Tientallen jaren geleden haalden we bestrijdingsmiddel DDT en bouwstof asbest binnen als wondermiddelen. Totdat bleek dat ze gevaarlijk en zelfs dodelijk waren. Het is maar de vraag of we met de PFAS net zo'n paard van Troje hebben binnengehaald. De enige manier om daarachter te komen is onderzoek. Het was nogal bewolkt en nevelig vandaag. Er viel ook wat lichte regen, dat was vooral in Zeeuws-Vlaanderen. En het werd 10 tot 12 graden. Ook morgen veel bewolking en maar af en toe zon. De temperaturen gaan omlaag en omdat er morgen ook wel wat wind staat is het best fris. Maar daarna wordt het nog kouder. En dit was Zeeland Nu voor vandaag. Een hele fijne avond.